Dit is de Cultuuragenda. In samenwerking met Theater Speelhuis in Helmond. In deze Cultuuragenda special blikken we vooruit op het nieuwe theaterseizoen 2015-2016. Op donderdag 19 november op het podium. Speelman en Speelman met de voorstelling Lach het weg. En aan de telefoon Joost Speelman. Goeiedag. Goeiedag. Hallo. Een jaar lang heb je al de voorstelling Lach het weg gespeeld in de verschillende theaters. Hoe is dat ontvangen? Hoe is dat gegaan het afgelopen jaar? Ja, goed. Ja, het is een ander soort voorstelling eigenlijk dan hiervoor, zeg maar. Ook de eerste keer dat we weer met z'n tweeën zijn. We waren vorige voorstelling met twee muzikanten nog mee. En dit is echt een hele kale, lege, eerlijke bedoeling. En dat was wel tof. Het werd echt goed ontvangen. En ga je dit nu in precies dezelfde lijn doorzetten in het komende jaar? Of gaan er nog wat aanpassingen plaatsvinden? Ja, er gaat nog wel wat gebeuren. Ja, onderweg kom je gewoon dingen tegen dat je denkt... Dat je gewoon ook de tijd dan niet hebt omdat je 4-5 shows doet in de week. Om dan echt die aanpassingen door te voeren. En nu hebben we gewoon nog echt een paar maanden om dat even goed weer aan te passen. Wat zien we op het podium bij de voorstelling Lach het weg? Het verhaal gaat erover dat we in deze tijd, in deze geluksmaatschappij... Ja, dat alles like en leuk moet zijn. En dat er weinig ruimte is voor een klein beetje verdriet. Dus eigenlijk een pleidooi voor een beetje verdriet. En jezelf kunnen zijn in deze... tijden. Het viel me gewoon op dat je in deze tijd met Facebook en met alles, dat niemand zichzelf echt laat zien, maar dat iedereen een beetje met die buitenkant bezig is. Dat viel me wel een beetje op en ook dat ik er zelf eigenlijk wel een beetje mee deed of last van had. En dat doe je natuurlijk weer samen met je broer, Daan. Ja. En dat gaat nog altijd hartstikke goed. Jullie kunnen na al die jaren nog prima overweg zo in het theater. Ja. Ja, goed. Je praat wat makkelijker, denk ik, met elkaar. En je hebt ook wat eerder ruzie met elkaar, maar je lost het ook wat eerder op, denk ik, met elkaar. Dus wij zijn gewoon gewend om dit te doen. We doen het nu al 15 jaar, dus het gaat eigenlijk altijd wel goed. En nooit het verlangen of misschien zelfs de droom om een keer geheel solo te gaan? Dat het echt Joost Speelman is op het theater? Nou, waarom niet? Misschien in de toekomst. Ik ben wel nu voor het eerst... ook zelf met wat dingen bezig als tekstschrijver, muziekschrijver. Dus ik heb voor Niet Schieten, ik weet niet of die ook binnenkomt, heb ik de muziek geproduceerd. En dat staat dan echt los van Speelman en Speelman. Dus ik doe wel wat dingen, maar misschien ooit solo. Ja, niet over nagedacht eerlijk gezegd. Maar voorlopig nog gewoon met z'n tweeën Speelman en Speelman dus op donderdag 19 november 2015 in Helmond te zien. Joost, dankjewel. Graag gedaan. Tot zover de Cultuuragenda. Meer informatie op theaterspeelhuis.nl.